Ongeveer 350 gezinnen in het Drechtsteden, waarvan 150 uit Dordt, moesten grote bedragen aan kinderopvangtoeslag terugbetalen aan de Belastingdienst. Die gezinnen die werden onterecht verdacht van fraude. En om hen te kunnen compenseren, opent de sociale dienst Drechtsteden een meldpunt. Ja, het is heel belangrijk dat we met deze inwoners in contact komen. Ze zijn hard getroffen door het toedoen van de Belastingdienst. En de Belastingdienst gaat hen compenseren voor wat ze hen hebben aangedaan. Dat gaat overigens veel te langzaam. Maar dan is het nog niet opgelost. Want heel veel van deze mensen zijn diep in de problemen gekomen. Soms zijn ze ook hun baan kwijtgeraakt, is het in hun gezin misgelopen. En dat zijn allemaal zaken die enorme impact hebben op het gezin, op de kinderen. En wij als gemeente willen hen graag helpen om de draad weer op te pakken en weer perspectief te krijgen. De wethouder heeft over de zaak onderhandeld met staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Maar heel soepel liepen die onderhandelingen niet. Nee, dat klopt. Maar wij staan naast onze inwoners en niet naast de Belastingdienst. En dat was voor de staatssecretaris even ingewikkeld. Zij wilde eigenlijk dat wij de inwoners zouden helpen, zonder voorwaarden voor de rest. En wij willen dat echt goed kunnen doen. Vanwege de privacywetgeving was het voor de gemeente niet mogelijk om al de namen van die gezinnen op te vragen bij de Belastingdienst. Maar door middel van het meldpunt hoopt de gemeente al die gezinnen toch te bereiken. Deze ellende is echt veroorzaakt door de Belastingdienst. En dat betekent ook dat zij hun verantwoordelijkheid moeten nemen. Maar wij gaan niet op de Belastingdienst eindeloos blijven wachten. Dus wij willen zelf met deze campagne en met een meldpunt, met een loket, met een telefoonnummer, met een e-mailadres, met de getroffen inwoners in contact komen. Omdat ze vaak heel veel hebben meegemaakt en wij hen graag willen helpen. Nou ja, het zijn dus twee dingen. Allereerst de compensatie vanuit de Belastingdienst. Dat gaat over duizenden, soms tienduizenden euro's. Nou ja, dat moet de Belastingdienst vooral snel en beter en goed gaan regelen. Maar daarna komen ook nog de enorme kosten van schuldentrajecten, het vinden van een nieuw huis, het verlies van een baan. Kinderen die soms echt in de jeugdzorg zijn beland door trauma van alle ellende die is veroorzaakt. We hebben met de staatssecretaris nu afgesproken dat wij als gemeente als geheel vast 11 miljoen krijgen om te gaan starten. En later wordt dat bedrag nog aangevuld als we echt de complete populatie in beeld hebben. Want heel veel mensen, nogmaals, hebben we niet in beeld.